Dames en heren, jongens en meisjes, hartelijk welkom. Vandaag is Eiburg TV bij een hele speciale gelegenheid. Een opening van een hele mooie tentoonstelling. En het heet Our Grid. Zoveel foto's vertellen zoveel verhalen. Is er echt niets te doen of valt er zoveel te halen? Soms chillen in de stad, want in de winter is er niets aan. Maar in de zomer gaan we naar Blijburg en laten we de fiets staan. Ik vind dat ik er zelf niet geweldig op sta, maar verder vind ik het wel een leuke foto. Het voelt heel erg nep, omdat je toch moet poseren. Dus het was ook best wel moeilijk om dan niet te gaan lachen in de camera. Er zitten een aantal jongens bij die gewoon in het verleden dingen hebben gedaan die gewoon niet goed waren. Maar ze hebben nu voor een positievere leefstijl gekozen en daar ben ik echt blij om. Dit maakt me echt trots. Ik ken Jaap, daar heb ik mee op school gezeten. En ik vind het een hele mooie reputatie. Van waar is dit ontstaan? Hoe kwam je op het idee dat je dacht, weet je wat, ik ga deze jeugd portretteren, want ze verdienen het ook. Nou, eigenlijk wou ik eerst een film maken, een documentaire over de jeugd van Eiburg. Maar toen kwam die opdracht ineens om de hoek kijken van het stadsarchief. En dat was fotografie. En toen heb ik er een fotografieopdracht van gemaakt. Het is aan de fotograaf zelf of die er wat mee doet. Als ik niks had georganiseerd, dan waren die foto's gewoon in een la verdwenen bij het stadsarchief. Is het een goed beeld van Eiburgse jongeren? Ja, zeker. Ja, dat vind ik wel, ja. Sowieso gewoon heel mooi. En je ziet gewoon hoe mooi Eiburg is. Kijk, man. Het is een hele prachtige expositie geworden met hele mooie foto's. En je ziet de diversiteit van de jeugd tegen de achtergrond van, ja, van allerlei plekken op Eiburg. Eronder staan ook de verhalen van die jeugd, hè, van hoe ervaren zij Eiburg. En Eiburg is natuurlijk heel speciaal, want het is een deel van Amsterdam, het is een deel van Amsterdam-Oost. Maar het is wel het deel van de stad waar de meeste kinderen zijn. Staat er nog een bekende van u op? Ja, het is mijn zoon. Nou, die staat er niet op. Maar staat nee, die staat er niet op, maar Jaap is mijn zoon. Jaap had al het project van het Stadsarchief gekregen, zeg maar, een opdracht. Dus een jaar lang heeft hij de pubers en de jongeren op Eiburg gefotografeerd. En we vonden het eigenlijk heel erg zonde dat het na een jaar dan in het archief zou verdwijnen. Ja. Dus heeft hij zelf het idee gehad van nou, daar wil ik eigenlijk iets mee. En langzamerhand ontstaat dan het idee en het werd groter en groter om een expositie ermee te houden. Dames en heren, jongens en meisjes, dit was Eiburg TV vanaf het terrein van Our Grid. Ik zou zeggen, het blijft nog een tijdje staan, deze tentoonstelling. Het is zeker de moeite waard. Kom even kijken. En ze gaan hier voorlopig nog even door en ik ga ook zelf een kijkje nemen. Tot ziens!